je doet daar je werk, maar je bent nu opeens een boegbeeld geworden. Je bent de man van Defensie, die je doet. Ja, dat is toch helemaal niet vervelend? Nee? Nee. We gaan even kijken naar hoe dat niet zo lang, nou, een aantal decennia geleden ging in het leger en de sport. Iets amateuristischer hadden wij het gevoel. Eind jaren 60, ja. Meen ik, in Nederland. In tal van legerplaatsen, kazernes en kampen stappen de goedgekeurde dienstplichtigen op dezelfde wijze door de poort waar de burgermaatschappij ophoudt en het nieuwe leven begint. Nou, ik heb dus voor mijn dienst heb ik gehockeyd, gebasketbald en gezeild. Maar in mijn dienst ben ik er niet aan toegekomen, omdat dus de accommodatie slecht is. Als er nou bijvoorbeeld een instructeur s'avonds was, dan konden we wel eens ook een keertje trainen houden. Maar aangezien het niet is, kunnen we ook niet trainen. Dus heb ik ook niet veel zin om s'avonds in mijn eentje daar rond het veld te huppelen. En als er dan een keer een goede film is, nou, dan gaan we naar de film doen.